wordt stevig doorgewerkt in de Limburgse bossen. Om een gezond en evenwichtig bos te creëren worden de Limburgse bossen uitgedund of gekapt. Als wij in het bos aankomen, dan zien wij dadelijk wat er te doen staat. De verruimingsbanen zijn aangegeven, zodat we weten waar we met de machine in moeten in het bos. Zo zijn alle de bomen ook aangeduid, dus welke dat we weten dat eruit moeten met oranje verf of gehamerd. De kop van voor die pakt de boom vast. Dan laat ik hem zakken tot onder aan de grond. Dan zaag ik hem af, dan valt de boom. En de twee walsen die trekken de boom zogezegd erdoor. En dan voor ze de twee messen rond de boom geklemd, die strippen de takken af en op de maat die ik heb ingesteld binnen de cabine, daar stopt hij en dan kort ik de stam af zogezegd. Het uitdunnen of kappen van bossen is een belangrijke stap om onze provincie klimaatneutraal te maken. De bossen zijn dan natuurlijk heel belangrijk om Limburg klimaatneutraal te maken, maar om die bossen te laten groeien en bij manier van spreken toekomst te geven in het bos zelf, moeten we ook regelmatig beheerswerken doen en kappingen. Vandaar dat we de laatste jaren in Limburg vooral via de 5 bosgroepen aan heel actief bosbeheer doen. Is dat nodig? Hergroeit dat nog wel na deze ravage? Dit zijn maar enkele vragen die de provincie krijgt wanneer er een bos wordt uitgedund of gekapt. Dat is inderdaad zo. Ik moet zeggen, voor ik natuurlijk er zelf in zat, was dat ook altijd mijn idee van nu zijn ze daar eigenlijk bomen aan het kappen, nu ligt dat daar heel ellendig bij. Maar dat is inderdaad noodzakelijk om dat bos eigenlijk te ontwikkelen, om dat te laten groeien, om de natuur eigenlijk zijn werk te laten doen. En in dit geval is dat dan nuttig voor, voor de exploitatie, dus een economisch gegeven, maar ook belangrijk voor de recreatie, voor de fietsers, de wandelaars en ook voor de natuur. Voor de Limburgers die zich de vraag stellen waarom er in onze bossen wordt gekapt en wat er met die bomen gebeurt, is er nu zondag op het militair domein Wevelsmoer in Zutendaal een bos- en houtbeurs. Alle mogelijke toepassingen, alle mogelijke machines worden daar gedemonstreerd, van harvester tot boerenpaard en alles wat daar eigenlijk tussen zit. Verder zijn er natuurlijk ook commerciële standhouders daar, die kettingzagen verkopen, bosmaaiers, kliefmachines en noem maar op. Ook voor de kinderen is er aandacht. We hebben een bosaardig kinderprogramma, omdat we ook de jeugd opnieuw willen betrekken bij het bosgebeuren en daar de aandacht daarop willen vestigen. Dit is Stijn. Hij zal zondag demonstreren hoe trekpaarden vroeger uitsluitend werden ingezet in de bossen. Net als op de landbouwbedrijven werden de paarden vervangen door machines die veel efficiënter kunnen werken. Maar in sommige gebieden waar er moet gekapt worden, zijn de trekpaarden onmisbaar. De gebieden waar wij meestal met de paarden komen zijn dus gebieden die kwetsbaar zijn. Gebieden waar het opschot moet gespaard blijven en waar we dan liever ook geen zwaardere machines de bos in zetten. De paarden natuurlijk zijn dan ook iets rustiger en maken dan iets minder bodemschade toe dan de zware machines. We proberen dan ook wel het economische aspect natuurlijk van de bosexploitatie in acht te houden, zodanig dat we dan toch met de paarden eigenlijk nog iets rendabel kunnen doen. Dus we opteren dan ook voor een tandem te maken tussen die paarden en dan de moderne machines. Reden genoeg om eens langs te komen op de bos- en houtbeurs nu zondag. Zo kan je onder meer zien hoe men van stammenhout makkelijk kliefhout maakt. Meer informatie over de beurs vind je op deze website.